Welkom bij de zomertour van Omroep Zeeland. We zijn in een zonnig Middelburg. En hier is Corrie uit Middelburg. Ja. Corrie, geboren en getogen? Geboren en getogen, ja. Dus dit geluid van de klok, dat is erg bekend. Dat herken jij uit duizenden? Ja. Ja. En wat doe jij in het dagelijks leven? Ik ben huisvrouw. Of oma, oppasoma. Altijd geweest? Nee, ik heb altijd gezorgd. Voor oude mensen, voor mijn broer heb ik 20 jaar gezorgd. En ik heb altijd in de zorg gedaan. En dan heb ik een kleinkind van bijna 4. En nu moet er een beetje voor jou gezorgd worden, zie ik. Ja. Wat heb je gedaan? Ik had een bobbel in mijn arm en die hebben ze eruit moeten halen. En dat moest operatief, dus ja, dan... Is het goed gelukt? Ik hoop het wel. Volgende week weten we het. Dan, maar het is geen gips, hè, waar je in zit? Ik heb wel gips gekregen, maar nu heb ik een spalk. Oh ja, dat is iets makkelijker. Is iets wat luchtiger. Dus dat, ja. Nog even en dan ben je het weer helemaal vergeten, hè? Nou, een spalk zou ik misschien nog even mogen houden, maar ik mag ook niet fietsen voorlopig. En dat mis ik best wel erg, hoor. Oh ja, en moet ik het allemaal lopen. Ga je nog op vakantie? Ik hoop het nog wel. Samen met mijn dochter, ik heb mijn kleinzoon nog even wat weg. Ja. Maar je hebt nog geen vaste plannen? Nee, nog geen vaste planning, nee. En als je op vakantie gaat, waar ga je dan naartoe? Meestal naar een park. In Nederland? In Nederland, ja. Wat ook wat te doen voor de kleinzoon. En wil je dan naar de kust of juist niet? Nee, we gaan altijd naar een park toe. Ja, je zit hier toch al dicht bij de kust, hè? Ja, dat komt altijd nog naar het strand, hè? Hoe goed ben jij in spelletjes? Ik hoop dat het goed gaat. Maar... Ja? Thuis gaat het altijd beter zijn, Thuis gaat heel goed, hè? Ja. Maar... Nou, we gaan zien hoe je het hier doet. Ja? Je krijgt zometeen 20 seconden, dat is niet heel lang. Nee. Om al die plaatjes in je op te nemen. Daarna draaien we ze terug. En dan is het aan jou om de goede eruit te vissen. Ja. Doe je het goed, krijg je 10 punten. Ja. Heb je er eens een fout tussen, dan gaan er 5 af. Doe je het goed, dan krijg je ook nog een vraag over Zeeland. Nou, ik denk dat het met jouw Zeelandkennis wel goed zit. Ik hoop het, hè? Ja. Nou, zullen we er maar aan beginnen? Dat is goed, ja. Heel veel succes. Dankjewel. Concentreer je. Ja. En zoek vooral ook een moeilijke op om mee te beginnen, hè? Dan is die eruit. Oké, Corrie, welke bordjes wil jij als eerste omdraaien? 11 en 12. 11 en 12. 2 keer het boek. 10 punten zijn binnen. Welke kunstenaar ontwierp de oranje opslagbunker voor radioactief afval van de Covra? Was dat Johnny Berends? Was dat William Verstraeten? Of was dat Ramon de Nenny? Nou, gaan we voor B. Ik weet Je gaat voor B en dat is goed. Oh, meteen 40 punten erbij. Kijk, zo. William Verstraeten. 7 en 17? Nee. Wel in de buurt. 13 en 17. Ja, 2 Zeeuwse boerinnen. Ja. Een geschiedenisvraag. Waaraan herinnert dit beeld beproefd, maar niet gebroken? Hier zie je het beeld. Is dat aan de 80-jarige oorlog? Of aan de watersnoodramp? Of aan de Tweede Wereldoorlog? Watersnoodramp? Je zegt het zo twijfelachtig, maar het is goed, Corrie. Oh, kijk eens dan. 40 punten erbij. Ik niet ook was, sorry. Niks erbij. 1 en 4? 1 en 4. Nee. Oh, niks er kwijt, hoor. 9. En 1? En 1. Goed zo. Een sportvraag. Zie je dat het best wel goed gaat? Ja. Shirin van Anrooy, dat is een toptalent in het wielrennen. Maar ook haar zus fietst. Hoe heet zij? Is dat Lindy? Of is dat Linda? Of is dat Lindsay? Lindsay, dacht ik. Jij dacht Lindsay. Nou, niet Het is Lindy. Het lijkt er wel op, hè? Ja. Maar je staat wel op 100 punten al, dus dat dat gaat goed. 6. 10. Kaart van Zeeland. Nee. 14. Ben ze kwijt, dus. Ga ik net ook nog niet. 3. Ben ze kwijt. Oh, maar dat is wel weer die kaart van Zeeland. 3 en 6. Ja, 10 punten. En een aardrijkskundevraag. Waar ligt Pittenperk? Ligt dat bij Nisse? Of ligt dat bij Zierikzee? Of ligt dat bij Gapingen? Misschien ben je er wel eens geweest.
Nee, ik ben Perk. nog nooit geweest, maar ik gok op Gapingen. Je gokt op Gapingen. Ja, en dan ben je een goede gokker. Oh, kijk eens zo. 40 punten erbij. Ja, 18. Categorie algemeen. Maar waar is die andere, hè? 4. Oh, sorry. Is dat op 4? Nee. 7. Koekenpan? 15. Ja, goed zo. Zo. Ja, het zit er beter in dan je denkt, hè? Ja, goh. Hoe heten de nieuwe uitbaters van restaurant Interscaldus in Kruiningen? Zijn dat Jeroen en Sanne 18? Of Jannes en Claudia Brevet? Of Jonny en Therese Boer? Oei. De nieuwe uitbaters. Nummer A, weet het niet. Ja, dat heb je goed. Goh. Ja. Jongen. B, Jannes en Claudia Brevet, dat waren de vorige. Oké. En de andere zijn van de Libreien in Zwolle. Goh, groot. Jongen. Oh ja, 2 2. en 18. En dat is goed. Een algemene vraag. Hoeveel winkels heeft Bax Music in België? Oei. In Nederland hebben ze er... Nou, dat ga ik niet vertellen. Nee. Maar in Nederland hebben ze er ook. Hebben ze er geen in België? Of hebben ze er 2 in België? Of hebben ze er wel 10 in België? Nou, ik gok op 2. Op 2. Je denkt, ik neem gewoon het midden. Ja. Maar dat is goed gedacht. Ze hebben er 2. Jongen. Je hebt al op 235 punten. Nou, dat is wel heel wat. 10. 8. Nee. 14. Uil? 16. Nee, waar stond die nou? Waar had je die nou, hè? Nummer 5. Ik weet het niet meer. En 10. Ja. Amusement. Op welke plaats eindigde Isabel Provoost in 2016 in The Voice of Holland? Werd ze eerste? Werd ze tweede? Of werd ze derde? Ik dacht dat ze eerste werd. Nee. Ze werd tweede. Ze Oké. deed eerst mee in The Voice Kids. Daar werd ze ja. ook tweede. Oké, nou ja. Toen deed ze mee aan de volwassen versie. En dan werd ze ook tweede. Oké, nou. Maar is ook goed, hè? Ja, dat is ook goed hoor. Ja. 4. 14. Ja, daar zijn ze, hè? 2 uilen. Wat voor fabriek staat er in Grauw? Is dat A, een bierbrouwerij? Of staat daar een ketchupfabriek? Of is het een sokkenfabriek? Gaan we voor A? Je gaat voor A. Nee. Nee? Niet goed. Nee. We hebben maar 1 ketchupfabriek en die staat in Grauw. Oké, nou ja, dus dat... Nou, dan blijft maar 8 en 16. Ja, die zul je wel goed hebben, hè? Ja. Zeeuwse dialecten. Wat zetten Zeeuwen vaak aan? De tafel? Of Omroep Zeeland? Of allebei? Ik zou allebei doen. Ja, zeg jij dat ook? De tafel aanzetten? Ja. Of dek jij de tafel? Ik zet de tafel aan. Jij zet de tafel... Nou ja, je hebt het goed. Jij hebt echt een monsterscore van 295 punten. Super. Heel goed gedaan. Ja, Zeker weten. en ik weet niet of je thuis op de bank nu meer gehaald had. Maar dat zullen Nee. we nooit weten, Corrie. Nee. Dit was de zomertour van Omroep Zeeland. Graag tot de volgende. En ik ben benieuwd wat jij thuis had. En Corrie, ik heb voor jou nog een doek. Ja. Voor als je arm weer beter is. Als je nog eens Oké. naar het strand gaat of op vakantie. Dan kun je meenemen. Heel leuk. Dus heel veel plezier dan. Ja, oké.